Zeg het maar in de theaterkast is opgenomen op 26 januari tijdens het Nationale Theaterweekend in Cultura. Nou, en dan regent het buiten en de sneeuw is weg. En dan is het Nationaal Theaterweekend. En we gaan naar Cultura. En we maken een poster en we doen een speurtocht. En het is zo gezellig en de omroep is er ook. Helemaal top. Ja, kom in. Ik zit op piano hier zo in Cultura. Mijn leraar is Jihan Chai. En daar speel ik dus mijn piano. Ik moest een concert spelen. En nu moet ik nog een paar concerten spelen in Nijmegen en Arnhem. En straks ga ik hier zo theater doen, proeflessen. En misschien kom ik dan op theater. Doei! Hallo, mijn naam is Mirella en mijn leukste theaterervaring is dat ik samen met mijn moeder naar de voorstelling Moederclub ben geweest. Deze voorstelling was voor Moederdag en van tevoren kon je jezelf opgeven door een foto te sturen samen met je moeder. Dat heb ik dan ook gedaan en uiteindelijk werd die heel groot geprojecteerd tijdens de voorstelling, samen met allemaal foto's van andere moeders. En uiteindelijk schrok mijn moeder en vond het heel erg mooi en begon ze te janken. En dit was mijn theaterervaring. Ja, ik word niet geïntroduceerd, begrijp ik. Ik moet het allemaal zelf doen dit keer. Ja, ik moet het allemaal zelf doen. Nou, ik kom even iets vertellen over de Cultura Galerie. We zijn vandaag hier in Cultura. En in Cultura hebben we een hele mooie galerie. En in die galerie zijn behalve kunstexposities ook heel veel workshops. En dat zijn workshops voor kinderen in een kindergalerie. En elke keer als er een nieuwe expositie is, dan is er één week na de officiële opening een workshop voor kinderen. En dat is op zaterdag tussen 2 en 4. Dan gaan kinderen geïnspireerd door de expositie zelf een kunstwerk maken. En dat kunstwerk wordt ook geëxposeerd in de galerie, namelijk in de kindergalerie. Na afloop van de expositie mogen de kinderen hun kunstwerken meenemen. En het is altijd gratis, het is laagdrempelig, je mag zo binnenlopen. Iedereen is van harte welkom. En ik hoop dat er heel veel kinderen allemaal mee gaan doen. Dankjewel! Ik kom net van scouting, we hebben een clipvuur gemaakt. Superleuk! En ik heb vandaag snowboots gekocht, want ik ga maandag met school op wintersportdag en ga ik rodelen. Dicht. Nou, mijn leukste moment was toen ik 25 jaar werd. Toen had een vriendin van mij een cadeau geregeld en zij kon over het algemeen niet heel goed geheimen bewaren. Maar deze keer had ze het echt heel goed geheim weten te houden en we gingen ergens heen en ik wist niet waarheen. En toen had ze uiteindelijk, kwamen we bij het theater aan en daar had ze gingen we een voorstelling bezoeken van van Pieter Derks. Dat was een cabaretier die we allebei heel erg leuk vonden. Dus dat was echt een mega leuke verrassing. Weet je wat ik nou nog eens graag zou willen vertellen? Ik wil het graag hebben over theater. En om heel precies te zijn over kindertheater. En nog preciezer over poppentheater. Poppentheater is ongeveer het leukste wat je kan voorstellen. Omdat je met poppen kan gooien. Je kan met poppen rare dingen doen. Je kan ze in bochten vouwen. En ze kunnen alles wat mensen niet kunnen. Nou, als je dat nou allemaal kan doen, dat is toch wonderbaarlijk. En vooral het poppentheater van Rick Rikke. Dat is het allermooiste. Maar dat is zo direct in Cultura. Goedemiddag allemaal. Ik mag wat vertellen over wat we net gezien hebben. En er was een geweldige toneelstuk. En die mensen die daar dus hard voor geoefend hebben, die deden het geweldig goed. Ieder had ook zijn eigen rol die bij hem paste. En we hebben enorm genoten. Het was echt heel leuk. Ja, ja. Ja. Oh. Welkom bij de tv-show van Te Leuk Om Maar Te Zijn. We hebben
noemt dit theaterzaal, workshop. En toen, ja, toen hebben we van alles gedaan. En dat was het weer voor vandaag. Dit was te leuk om waar te zijn. Goedemiddag, mijn naam is Van de Kemp. Ik ben lang geleden hier in Cultura geweest in Ede. Maar ik vond het ontzettend leuk om een keer een voorstelling mee te maken in het kader van het theaterweekend. En ik vond het ontzettend leuk om mee te maken, in dit geval zelfs de speciale voorstelling, door senioren en een beetje ook voor senioren, over tussen kunstgebied en plastic plant. Vond ik ontzettend leuk om een keer mee te maken in deze toch wel geweldige en toch mooie entourage, moet ik zeggen. Ik was toch wel blij verrast om te zien dat er zoveel hier te zien en te doen is. Dus ik zou zeggen, ga zo door. Hallo! Hi! Wij gaan zo meteen een super vette preview spelen. Van een hele gave voorstelling. In mei. Ja, en die hebben we dus al helemaal gepland. Koffie en wodka. En kijken. Het is een voorstelling over een familiedrama. En vandaag ziet u de inpak. Dat we aan het inpakken zijn voor het familieweekend. Dus mis niks en wees daarbij. Welkom bij de moppetrommel van theater. Jantje zat op de snelweg. Er was een file en hij zat naast de man die hij kende. De man naast haar zette een raampje open en Jantje deed ook haar raampje open. En Jantje vraagde, moest u ook een scheet laten? Doei! Hoi, ik ben Annette en ik kom even een gedichtje voordragen. Ik tel de dagen, maar telt het wel als ik telkens op de bank lig, uitgeteld, mijn ambities uitgesteld met het journaal dat mij vertelt dat de rekentoets straks weer telt als je wil gaan studeren. Teleurgesteld, patat besteld, een huisgenoot die aanbelt, patat aangeeft en stelt dat ik me aanstel. Ik doe hem een voorstel, hou je bek voor ik je ogen eruit bel. Huilend plof ik terug in mijn bankstel, waarin ik me voorstel hoe het leven eruit zou zien als ik nooit meer ongesteld zou zijn. Ik ben Myrthe en op school heb ik toneel leren kennen en nu vind ik het zo leuk dat ik ook op toneelles zit. Hallo mensen, mijn naam is Lin van Steenbergen. Ik zit hier op toneel en dit is mijn tweede jaar. En theater is een script leren en dat dan vervolgens opvoeden voor mensen. En het is hartstikke leuk en lijkt dit jou ook leuk? Kom vooral hier. Het is gewoon heel leuk en toneel is gewoon echt wat ik later ook wil gaan doen als beroep. De mensen hier zijn hartstikke aardig, het personeel ook. En er is nu een Nationaal Theaterweekend. En ja, dat was leuk. Ja, doei. En wie hebben we daar? Hier is Monster. En waar heb je die monster gemaakt? Daar. Bij Juliet. Ja. En heb je hem zelf gemaakt? En hoe heet jouw monster? Hij heet Dino. Kun je ook gewoon praten? Nee. En wat kom jij hier doen? Papa gaat kijken. Je bent naar het toneel geweest, toch? Ja. En vond je dat leuk? Nee. Ik kom geen zinnig woord meer uit. Ik doe het gordijntje weer dicht. Zeg maar, tot de volgende keer. Tot nog een keer, maar ik moet nog iets. Nou, vertel. Doei, doei, kinderen. Ja. Hallo, ik ben Eva en ik vond de voorstelling heel leuk. Harry zoekt een huisje, maar dat kon niet toen dat hij was verbouwd. Maar Vera, die ging... wist alleen waar het huisje was. Dus toen ging hij
Harry met Vera mee naar huis. Maar hij wist niet waar hij was, maar hij stond er gewoon al. Er was een vogeltje die zoekte naar een huis. En ze moesten heel lang vliegen. En toen kwam die opeens bij een veldenzwak waar die tussen ging. En toen ging die vliegen. Tada! Hallo! Wij hebben ooit een keer een theatershow meegemaakt, die was wel heel erg speciaal. Er werd namelijk niks gezegd en wij zagen twee mensen tegenover elkaar staan. En wij gingen er omheen staan en we merkten dat op het moment dat wij bewegingen maakten of veranderden van positie, dat zij ook gingen bewegen. Maar op het moment dat wij iets zeiden, dan gingen ze elkaar slaan of schoppen. Nou, wat dan gebeurt is dat je als publiek gaat denken van oké, wat gebeurt hier nou? Dus je begint maar woorden te roepen en op sommige woorden werd wel gereageerd, op andere niet. Totdat je doorhad dat als je één woord zei, dat ze elkaar gewoon echt vol in de gezicht sloegen. En dat zei je een paar keer omdat je wilde weten van hoe ver kun je gaan. Terwijl anderzijds je ook heel erg het gevoel had van wat ben ik hier nou precies aan het doen? Ik ben ervoor aan het zorgen dat iemand anders in zijn gezicht geslagen wordt. Dus dat was een hele bijzondere ervaring. Doedeloe! Hallo. Wij zijn vandaag de theaterdirecteur geworden. We moesten mensen verwelkomen. En de garderobe. En jassen ophangen. En kaartjes op de stoelen leggen. Kaartjes op de stoelen leggen. En jas ophangen en paraplu. En we moesten, toen we de mensen gingen verwelkomen, deze hoed zo doen. En zeggen welkom bij Cultura. Vandaag is hier van alles te doen. Wij wensen u veel plezier. Doet deze het? Hallo, ik ben Norine. Ik ga een mop vertellen. Er was dus een konijntje. Die ging naar de bakker. En die zei, mag ik worteltjes taart? En de bakker zei, die heb ik niet. En toen ging het konijntje weer weg. De volgende dag kwam het konijntje weer. En hij vroeg, heb je worteltjes taart? Nee, zei de bakker. En ging het konijntje weer naar huis. En toen ging die weer naar de bakker. Heb je worteltjes taart? Ja, dat heb ik speciaal voor jou gepakt. Vieze! Ik heb goed nieuws. Ik heb goed nieuws voor alle kinderen uit de gemeente Ede. En in de plaatsen rondom Ede en plaatsen rondom Bennekom. Want er is weer een nieuw datum voor het Kunstfestival voor Kinderen in Bennekom. Op 22 juni, dat is zaterdag 22 juni, zijn alle kinderen uit de hele omgeving van harte welkom in Bennekom. Want dan gaan we allemaal leuke workshops organiseren in de Dorpstraat. We werken vanaf het Van Slotenplein tot aan het Bart van Elsplantsoen. En in al die workshops mogen kinderen gratis kunstwerken maken. De workshops zijn geïnspireerd op min of meer bekende kunstenaars. Het wordt gegeven door lokale kunstenaars. En alle kinderen mogen zelf meedoen en een kunstwerk maken. 22 juni, zet het alvast in je agenda. Tussen 11 en 4, allemaal lekker kunst creëren. Tot dan!